VVV. Peter Zaltman van Zwolle. Nee, ik doe het alleen maar China's. Alle leugen neer. Lucas, wat hebben we heerlijke dagen gehad. Vlasenlof, een fantastische overwinning. En er komt nog iets heel moois aan. Dat dacht ik. Thuiswedstrijdje tegen Fortuna. Let's go. Let's go. Voor je Vlasenlof gaat, Lucas? Ja, ik wel. Iedereen toch, volgens mij? Goed gevierd. Ja, vooral die overwinning van VVV. Heerlijk, dat maakte veel goed. Ik stond in de Old Dutch. En er werd op een gegeven moment werd daar het clublied van VVV gedraaid. Ja, toen kwam René naar me toe. Het staat 0-1, het staat 0-1. Mooi, ja, mooi. Heerlijke avond. Ja, ik heb de wedstrijd gewoon helemaal gezien. Ik zou eigenlijk naar Groningen gaan, maar dat ging niet door. Thuis gekeken, lang geleden dat ik VVV op tv heb mogen aanschouwen. Lekker hoor. En ja, het gaat zoals iedereen denkt dat het gaat. Groningen vol gas, vooral dat eerste kwartier. Paar piepkleine kansjes. Hadden we er eentje kunnen maken misschien. Hadden we er eentje kunnen maken. Wat ik wel mooi vond was, ze misten hem zelf. Hè? Ik vind het altijd fijn als Kiersbaum eruit, maar deze keer links voorbij, rechts voorbij, over. Paar keer Kiersbaum goed erbij. En maar vooral die verdediging. Gelmi goed. Ja, hij deed het aardig, hè? Ja, maar Koem, goeiemorgen zegt. Die zetten een paar slidings in. Ik heb de aanval van Groningen af en toe echt gefrustreerd bijna Koem in het gezicht zien spelen. En dan blijft het heel lang 0-0. Ja. En dan weet je, we maken gewoon kans om een goed resultaat te halen. Ja. Voor een puntje teken je normaal al in Groningen. Ja. Maar je krijgt er zelfs 3 werelddoepen natuurlijk. Fantastisch. Ja. En we hadden het er van tevoren over met Rolf. Die pad, ja, ik snap niet dat hij maar zo weinig doelpunten tegen heeft gekregen. Zo zeker vind ik hem niet. Hij deed ook. We hebben die foto, jij post hem nog. Je ziet hem komen. Oh. De handjes open van kom met Belkje. En de Afvaloe denkt, nou, het is goed. En dan krijg je dus letterlijk de uitvoering van de vaste loverskraker van de afgelopen dagen. En de Afvaloe die springt. Ja. Ik kom hem erin. Ja. Wow, feestje hoor. Ik zag dat de selectie ook in de stad was. Ja, maar weet je wat me opviel? Ja. Die Danny Post die woonde eigenlijk veel te lang in Venlo. Ja, die was gewoon venloos verkleed. Ja. Hij had een Joekspekskeer aan. Hij had een keurig hoedje op, was goed gesmeend. Ja. Danny is in een Venlo neer. Ja, maar dit is ook zijn 7e, 8e, 9e, weet ik hoe lang het hier rondloopt. Zijn kinderen zijn gewoon Venlo's. Die zeggen hi. Ja, prachtig hoor. Ja, en ondanks alle plezier en alle lol, het gewone leven gaat ook door. En toen kwam het bericht dat Torres Bloes op 67-jarige leeftijd... Nog, ja. Toch de maker van een geweldig nummer. Ja. Juichen in de koel. Cool. Laten we hopen dat we voor Torres dan in ieder geval dit seizoen heel veel kunnen juichen. Ja. Dat wordt dan juichen. Juichen in de kroeg. Ja, 67 is te jong, maar hij heeft wel legacy. Hij laat iets prachtig achter. Hij laat een schitterend nummer achter. Dat is mooi bij bijvoorbeeld spandoek weggemaakt bij Juichen in de kroeg. Hopelijk. Dat wordt dan juichen. Juichen in de kroeg. Waarom schitterend. Is Frans geen zanger? Nou, dank je. Die Lucas Brammers index van je gaat na afgelopen week weer fantastisch. Hij gaat als een raketje. Tegen PSV hekten we er al tegenaan. Tegen Utrecht hekten we er al tegenaan. Nu is het erop aan de boven. 27 punten. Uit 24 wedstrijden. Dat betekent dus dat we volgens jouw berekeningen er nog 7 nodig hebben in de laatste 10 wedstrijden. Niet alleen volgens mijn berekeningen. Ik heb het even nagekeken. Volgens mij is het de afgelopen 20 jaar zijn 34 punten genoeg geweest. 1 keer, volgens mij 2015, 2016, was het 34 punten op doelsaldo. Maar dan zaten er ook een paar bij van 32 en zelfs 30 punten. Maar laten we die 34 eens even in gedachten houden. 10 wedstrijden te spelen, 7 punten. 2 keer uit Feyenoord Ajax, maar die 5 keer, daartussendoor, Emmen, PEC en Twente uit. Kan allemaal. Kun je puntje halen. Ja, zeker. Kun je puntje halen. En Willem 2 en AZ thuis. Ja, dat wordt heel erg lastig. Wordt zeker lastig, maar van die 10 wedstrijden, 7 punten, op naar die 34. En laten we voor de veiligheid 35 zeggen. Weet je, Lucas, we zijn veilig. We zijn veilig. We zijn toch. Even een voorschotje nemen. Ja, natuurlijk. We hebben dat de afgelopen dagen hier in Venlo al gevierd. Vorige week was ik in München. Daar voorspelde ik al dat zowel Bayern München als wij ongeslagen zouden blijven. Maar wat ik het mooiste vond... Wanneer maakte Bayern die winnende? Ja, ongeveer in de laatste seconde. Wanneer maakten wij die winnende? Ook ongeveer in de laatste seconde. Er zijn zoveel parallellen tussen ons en Het is gewoon hetzelfde. Wie is in München? Mia Samia. Ik voorspel ook
we blijven na dit weekend ook allebei voor ongeslagen. Want wij gaan gewoon winnen van Fortuna. Ja. Want zo slecht als dat we gespeeld hebben die uitwedstrijd, gaan we thuis natuurlijk nooit doen. Die deed pijn, hè. Maar wat ik het belangrijkste vind, is dat je de stap naar veiligheid weer dichterbij brengt. En dat tegen Fortuna, een directe concurrent. Dat zijn toch de allermooiste wedstrijden? Dit zijn van die 6-punten duels. Ja, ja, kijk, als je deze wint, hè, Lucas, dan hoef je hierna nog maar 4 puntjes. Jo! Met nog 9 wedstrijden voor de boeg. Maar ik moet zeggen, Fortuna, wel een aardig ploeg, joh. Ja, op het middenveld, daar loopt die Dimos. Achterin hebben ze Damos, ja. Ogenaar, Damaskan, Kiepertje, Kozelev, Keutelev. Kozelev is soms super. Ja. En soms een ballenvanger. Overwinning. Sowieso. 2-0 zeg jij. 3-0. En weer een doelpuntje van Daffanou. Heerlijk. Gaat hij springen en scoren? Dat maakt me niet uit hoe hij het doet. Als hij het maar doet. Juist. Hele belangrijke wedstrijd. Zaterdagavond in de club.